Make some noise, people. Make some noise, my man Finn. All right, judges ready. DJ, hit it. 3 rounds. Finn. That is a great start. Een paar weken geleden deed ik mee aan het Nederlands kampioenschap. Ben ik 4e geworden van heel Nederland. En ja, een paar jaar daarvoor ben ik nog naar Praag geweest, naar de WK. Daar ben ik ook 4e geworden, maar dan van de jongere talentengroep, zeg maar. Ik zag op YouTube een bekende freestyler. En ja, ik was toen nog niet zo heel bekend in het wereldje, zeg maar. Maar ja, het sprak me zeg maar wel aan, ik vond het interessant. Dus ja, ik ben naar buiten gegaan, ik heb het zelf wat geoefend. Ja, en zo is het steeds verder gegaan, zo ben ik steeds meer gaan trainen en ook steeds beter geworden. Hoe vaak is het nou in de lucht horen? Weet ik eigenlijk niet. Ik denk ja, eigenlijk te veel om te tellen. Wat vind je er zo leuk aan? Ja, elke dag gewoon trainen en elke keer ook weer zien dat je beter wordt. En om gewoon altijd weer nieuwe trucs te ontdekken, zeg maar. Maar ben je de protte meester in Friesland die dit doggen? Nee, eigenlijk ben ik de enige die het nog echt serieus doet. Oké. Ja. Is dat jammer? Vind ik wel jammer, ja. Het is toch leuker om met meer mensen zeg maar, tegelijk te trainen dan altijd in je eentje. Ja. En zijn maar die Haid en de broer dat... Nee, die kunnen helaas niet voetballen. Dat zit er niet in. Nee hè? Nee. Maar van waar is dat dan? Ja, voor wie heb ik het? Weet ik eigenlijk niet. Alright, Finn, show us all you got. Het staat helemaal los van voetbal zelf dus. Ja, want kun je wel voetballen? Ik kan wel voetballen, maar niet zo goed als denk ik als dat ik kan freestylen. Nee hè? Nee, ik zit bij Sint-Anne, bij JO19, bij het eerste elftal. En ja, dat doe ik voor de leuk. Maar ik heb de laatste tijd wat minder tijd, dus daar ben ik ook niet elke dag meer, nou elke training meer aanwezig. We staan naar squallen. Ja, ik moet naar school, ja, dus Ja, allemaal wat druk. Wat doet voor squallen? Ik zit op verpleegkundige opleiding. Uiteindelijk wilde ik graag op de ambulance laten werken. Je kan eigenlijk op elk social media platform kan je eigenlijk wel tegenwoordig je trucs en zo laten zien. Ik zelf ben heel erg ja, bezig met Instagram. Ik zit een beetje soort van te twijfelen zeg maar, wat ik nou eigenlijk wil gaan doen. Of ik nou puur me wil gaan focussen om ja, echt de beste te worden van Nederland bijvoorbeeld. Of dat ik me weer meer wil gaan focussen op, ja, op volgers op Instagram en ja, daar dus mijn geld zeg maar, een beetje uit te verdienen. Ja, maar zo'n 4 is het nog net. Voor mij is het zover nog niet. Voor anderen wel, maar voor mij nog niet. Zo.